Hechos 10:38. Aquí podemos ver el ministerio de Jesús en un versículo. Hier kunnen we de bediening van Jezus zien in één vers. Es importante para nosotros Het is belangrijk voor ons, porque Jesucristo es nuestro ejemplo. want Jezus Christus is onze voorbeeld. Como Él ministraba, Zoals Hij bediende, nosotros tenemos también que ministrar. zo moeten wij ook dienen. Y la Biblia dice cómo Dios ungió con el Espíritu Santo y con poder a Jesús de Nazaret, Amen, halleluja. y cómo éste anduvo haciendo bienes y sanando a todos los oprimidos por el diablo porque Dios estaba con él. Aquí vemos Hier zien we qué significa la unción del Espíritu Santo. wat betekent de salving van de Heilige Geest. Dios el Padre God de Vader ungió zalft a Jesús Jezus con el Espíritu Santo. met de Heilige Geest. En este versículo tenemos Padre, Hijo y el Espíritu In Santo. deze vers hebben we Vader, Zoon en Heilige Geest. Y Dios el Padre ungió En God a de Jesús Vader zalfde Jezus con el Espíritu Santo. met de Heilige Geest. La unción es la presencia y el poder del Espíritu De Santo. salving is de vertegenwoordiging en de kracht van de Heilige Geest. Entonces, sin la unción del Espíritu Santo, Zonder de salving van de Heilige Geest no hay la presencia de Dios, is geen tegenwoordigheid van God. no hay el poder de Dios Is ook geen kracht van God. en la vida y el ministerio. In het leven en de bediening. Con la unción del Espíritu Santo Zoals de salving van de Heilige Geest viene la presencia y el poder de Dios. komt de vertegenwoordigheid en de kracht van God. Y Dios ungió En God zalfde a Jesús Jezus con el Espíritu Santo y poder, met de Heilige Geest en de kracht. y este anduvo haciendo bienes. En hij liep het goede te doen. El Espíritu Santo nos da habilidad para hacer obras buenas. De Heilige Geest geeft ons de ability om goede daden te doen. No es fácil hacer bien, Het is niet makkelijk om het goede te doen. es fácil hacer mal. Het is makkelijk om het slechte te doen. Pero por hacer bien necesitamos el Espíritu Santo. Maar om het goede te doen hebben we de Heilige Geest nodig. Y después dice, y sanando a todos. En daarnaast zei hij en alle genezingen. La unción del Espíritu Santo en la vida de Jesús resultó en sanidad, De salving van de Heilige Geest in Jezus Christus was te zien in de genezing. sanidad de Genezing todos. van allen. Jesús sanaba a todos a través de la unción del Espíritu Santo. Geneesde allen door middel van de salving van de Heilige Geest. Sin en el Espíritu Santo no podemos sanar. Zonder de Heilige Geest kunnen we niet genezen. Con la presencia y el poder del Espíritu Santo podemos sanar la Met de gente. salving van de Heilige Geest kunnen we genezen. Sanando a todos Hij genaast allen los oprimidos por el diablo. die onder de macht van de duivel waren. Entonces las enfermedades En ook de ziekten vienen porque el diablo oprima la gente. komen omdat de duivel onderdrukt de mens. Enfermedades vienen del Ziekten diablo. komen van de duivel. Entonces Jesús fue ungido para sanar todos los oprimidos por el diablo. En daarom is Jezus gezalfd om
Porque Dios estaba con él. Want God was met hem. El Hijo de Dios sanaba a la gente De Zoon van God genaast de mens, porque Dios estaba con él. want God was met hem. Nosotros hoy día Wij vandaag de dag podemos sanar a la gente kunnen de mensen genezen si Dios está con nosotros. als God met ons is. Amen. Eso significa la unción, Dat betekent salving. la presencia y el poder del Espíritu De Santo vertegenwoordigheid en de kracht van de Heilige Geest. es la unción. Dat is de salving. Y vamos a ver en En we Juan gaan in Johannes, capítulo 7, Johannes 7, versículo 37 y 38. Johannes 7, vers 35. Jesús nos dice aquí, Jezus zegt hier, si alguno tiene sed, venga a mí y beba. als iemand dorst heeft, kom tot mij en drinkt. Si alguien tiene sed, Als iemand dorst heeft, para las aguas vivas, voor de levende water, ven a mí, dice Jesús. kom tot mij, zegt Jezus. Entonces, ¿de dónde viene la vida? Dus waar komt het leven vandaan? De Jesús viene la vida. Vanuit Jezus komt het leven. De Jesús viene la unción. Vanuit Jezus komt de salving. No viene de hombres. Het komt niet van mensen. No podemos producir la presencia de Dios. We kunnen niet de vertegenwoordigheid van God maken. No podemos producir el poder de We Dios. kunnen ook niet de kracht van God maken. Eso no son habilidades de hombres. Dat zijn geen kwaliteiten van mensen. Viene de Dios. Dit komt van God. Entonces, si alguno tiene sed, venga a mí y beba. Dus als iemand dorst heeft, kom tot mij en drinkt. Y después dice, el que cree en mí, En daarna zegt hij, en wie in mij gelooft. tenemos que creer en Jesús, We moeten geloven in Jezus. porque de él viene la vida. Want vanuit hem komt het leven. Y dice, el que cree en mí, Er staat, wie in mij gelooft, como dice la escritura. zoals het geschrift zegt. Eso significa que tenemos que creer en Jesús Dat betekent dat we in Jezus moeten geloven. de acuerdo de las escrituras. Vanuit de geschriften. Porque todas personas pueden decir yo creo en Jesús. Want ieder mens kan zeggen, ik geloof in Jezus. Musulmanes también creen en Jesús. Ook moslims die geloven ook in Jezus. Pero ellos creen que Jesús es el profeta. Maar ze denken dat Jezus een profeet is. Pero Jesús dice, yo soy el camino, Maar Jezus zegt, ik ben de weg, el único camino, de enige weg, la única verdad de enige waarheid y la vida. en het enige leven. Amen. Nadie viene al Padre Niemand komt tot de Vader sino por mí. dan door mij. Entonces Jesús es mucho más que un profeta. Dus daarom is Jezus veel meer dan een profeet. Él es el Hijo de Dios. Hij is de Zoon van God. Él es el Señor. Hij is de Heer. Y si no creemos en el Señor, En als we niet geloven in de Heer, no podemos recibir el don de la vida eterna. dan kunnen we ook niet de gave van het eeuwige leven ontvangen. Si no creemos en el Hijo de Dios, Als we niet geloven in de Zoon van God, no podemos recibir el don de salvación. kunnen we ook niet de gave van redding ontvangen. Porque todo está en el Hijo de Dios. Maar alles is in de Zoon van God. Y nosotros somos hijos de Dios a través del Hijo de Dios. En wij zijn kinderen Gods door middel van de Zoon van God. Si estamos en el Hijo de Dios, Als wij zijn in de Zoon van somos hijos de Dios. zijn wij ook kinderen van God.
Si somos fuera del Hijo de Dios, Als we buiten de Zoon van God zijn, no somos hijos de dan Dios. zijn we geen kinderen Gods. Toda persona en este mundo Ieder mens in deze wereld es creación de Dios. is een schepping van God. Pero hijos de Dios somos solamente a través del Hijo de Dios. Maar kinderen God zijn we alleen door middel van de Zoon van God. Y la herencia de la vida eterna, En de erfenis van eeuwig leven, el Padre da solamente a sus hijos, dat geeft de Vader alleen aan zijn kinderen. no a la gente que son fuera, Niet aan de mensen die buiten zijn, pero dentro de la familia. maar binnen de familie. Entonces Jesús dice, el que en mí cree, como dice la Escritura, En daarom zegt Jezus, wie in mij gelooft, zoals staat geschreven. hay algunos que dicen, no, Jesús no es el Señor. Sommige mensen zeggen, nee, Jezus is niet de Heer. Ellos dicen, Jesús es solamente un Señor, Ze zeggen, Jezus is alleen maar één Heer. pero Él es el Señor. Pero Él es el Señor. Y solamente el Señor puede salvarnos. En alleen de Heer kan ons redden. Y es importante Het is en belangrijk, quién nosotros creemos. het is heel belangrijk te weten in wie wij geloven. Y por eso Jesús dice, el que en mí cree, En daarom zegt Jezus, wie in mij gelooft, como dice la zoals Escritura, in de Bijbel staat. no como nosotros pensamos. Nee, het is niet zoals wij denken, maar zoals geschreven staat. Porque puede ser diferencia Het kan een verschil zijn entre mi creencia tussen mijn geloof y las escrituras, santas en escrituras. wat de heilig geschreven zijn. Y nuestra creencia tiene que ser de acuerdo de la Biblia. En ons geloof moet gaan gepaard met het woord van God. El que en mí cree, Wie in mij gelooft, de su interior vanaf de binnenste, correrán ríos de agua viva. zullen rivieren van leven water stromen. Entonces la vida va a venir por dentro. Dus het leven komt van binnen. Porque ya hemos bebido Maar we hebben al gedronken de las aguas vivas vanaf de levend water. que viene de Jesús. Die komt van Jezus. Y desde este momento, En vanaf dat moment, el Espíritu de Santo, Heilige Geest estando en nosotros, is binnen in ons. es río Dan is een o rivier ríos of de een agua rivier viva van levenswater que vienen de nosotros. die vanuit onze stromen. Este agua viva En deze levend water, va a dar vida, dat gaat leven geven, salvación redding y sanidad en genezing y liberación. en bevrijding. Gracias, Señor. Amen. Dank u. Yo quiero leer Ik wil gaan leren. Gloria a Dios. Gloria aan de Heer. Vamos a ir a Mateo capítulo 12, In Matthäus 12, desde el versículo 22. vanaf vers 22. Vamos a ver un ejemplo del ministerio de Jesús. We gaan kijken naar een voorbeeld van de bediening van Jezus. Entonces fue traído a él un endemoniado, ciego y mudo, y le sanó de tal manera que el ciego y mudo veía y hablaba. Un hombre Een man, ciego y mudo. die was blind en doof. Y nosotros podemos decir es una enfermedad. En we kunnen zeggen dat het een ziekte is. Pero mira, Maar kijk, aquí vemos la verdad. hier zien we de waarheid. Toda la gente estaba atónita y decía, ¿será este aquel hijo de David? Mas los fariseos
al oírlo decían, este no echa fuera los demonios, sino por Belzebú, príncipe de los demonios. Y mira, eso es muy interesante que Dit is heel belangrijk. Mag ik even lezen? Jesús solamente sanaba a una persona. Ik ga even lezen. Voy a perdón. leerlo en holandés, disculpa. Ja. Toen bracht men een blinde bij hem die bezeten was en niet kon spreken. En ging naast hem, zodat hij weer kon spreken en zien. En alle omstanders stonden versteld en zeiden, zou hij de zoon van David zijn? Maar de fariseeën die dit hoorden, zeiden tegen elkaar, hij kan die demonen alleen maar uitdrijven dankzij Belzebub. En de vorst der demonen. Tot zover, 14. Okay. Vijf. Vemos que Jesús solamente sanaba a una persona. We zien hier dat Jezus alleen iemand Enfermo. genaast, die was ziek. Pero los fariseos dicen, él Maar de fariseeën zeiden, echa fuera demonios. hij kan die demonen uitdrijven, ¿Pero por qué? maar door wie? Esta sanidad vino Die genezing kwam a través de sacar fuera demonios. vanuit een bevrijding van demonen. Un demonio se llama Eén demon die heette el demonio de ciego, een demon van blindheid otro mudo. en een andere die was doof. Y cuando Jesús sacó este demonio, En toen Jezus die demonen uitdrijfde, la persona die persoon empezaba a ver die kon zien y hablar. en die kon praten. Porque esta persona no podía ver y hablar. En waarom kon deze persoon niet zien of spreken? Habían dos personas invisibles, Er waren twee mensen die niet te zien waren, onzichtbaar. espíritus, Geesten que bloqueaban la vista y las palabras. die het zien en de woorden blokkeerden. Y los fariseos En de sabían eso, fariseeën wisten dat, pero no han hecho nada. maar ze deden niks. Y después Daarna, la Biblia dice, de Bijbel zegt, sabiendo Jesús los pensamientos de ellos, les dijo, todo reino dividido contra sí mismo es asolado, y toda ciudad o casa dividida contra sí misma no permanecerá. Jezus wist wat ze dachten en zei tegen hem, elke koninkrijk dat innerlijk verdeeld is, wordt verwoest. En geen enkele stad of gemeenschap die innerlijk verdeeld is, zal staan houden. Aquí tenemos solamente una sanidad, Hier hebben we alleen een genezing. y Jesús habla sobre reinos. En Jezus spreekt over koninkrijken. ¿Por qué reinos? Waarom koninkrijken? Cuando hablamos sobre sanidad de una Als we persona. alleen maar spreken over genezing van een persoon. Porque esta es Want una cosa de reinos. dit is iets van koninkrijken. Hay dos reinos invisibles. Twee onzichtbare koninkrijken. Solo dos reinos Er zijn invisibles. twee koninkrijken. En este mundo hay muchos países, In deze wereld zijn er heel veel landen. pero en el espíritu hay dos reinos. Maar in het geestelijk zijn er twee koninkrijken. Opósitos. En die zijn tegen elkaar. Uno es el reino de Dios, De ene is de koninkrijk van God. reino de la luz, Koninkrijk van licht. con Rey Jesús. En met de koning als Jezus. Y otro es el reino de las tinieblas, En de andere is de koninkrijk van duisternis. con príncipe, diablo y Satanás. Met als prins de duivel en Satan. Y aquí Jesús dice, En hier zegt Jezus,
Si el reino de Satanás está dividido, Als de koninkrijken verdeeld zijn, no puede permanecer. dan kan die niet blijven staan. Entonces este reino no está dividido. Dus deze koninkrijk is niet verdeeld. Tiene orden. Die heeft orde. Y por eso aún tenemos problemas. En daarom hebben we nu nog problemen. Cuando está completamente destruido no vamos a tener ningún problema. Als wij helemaal vernietigd zijn, hebben we geen problemen. Y el versículo 26 dice, En de vers 26 zegt, y si Satanás echa fuera Satanás, contra sí mismo está dividido, ¿cómo pues permanecerá su reino? amen. 26. Als Satan uitdreef, keert hij zich tegen zichzelf. Hoe kan zijn koninkrijk dan stand houden? Él dice, si Belzebú Hij zegt, als Beelzebub saca fuera demonios, demonen uitdrijft, ¿cómo puede su reino hoe permanecer? kan dan zijn koninkrijk stand houden? Está dividido, Dan is hij verdeeld, está destruido. dan is hij vernietigd. Aquí en este versículo vemos que Jesús dice que hay reino de Satanás. Hier in deze vers kunnen we zien dat Jezus zegt dat een koninkrijk van Satan is. ¿Cómo permanecerá su reino? Hoe kan zijn koninkrijk dan stand houden? Pero versículo 28, Maar in de vers 28 staat, Jesús continúa daar gaat Jezus verder y nos dice que hay otro reino en hij zegt ons dat een andere koninkrijk más is, poderoso. die nog sterker is, krachtig. Y eso es una novedad buena, En dat is een hele goede nieuws, que hay otro reino. dat een andere koninkrijk Y is. dice, pero si yo por el Espíritu de Dios echo fuera los demonios, ciertamente ha llegado a vosotros el reino de Dios. Amen, halleluja, amen. Vers 28 zegt, maar als ik door de geest van God demonen uitdrijf, dan is het koninkrijk van God bij jullie gekomen. Aquí vemos que hay el reino de Dios, de acuerdo de Jesús, Dat een koninkrijk van God is met Jezus, pero maar este hombre deze man, ciego y mudo die was blind en doof, tenía en su persona die had bij zichzelf los ojos bajo el reino de las tinieblas. zijn ogen waren onderdrukt door de koninkrijk van de duisternis. Él no podía ver nada, Hij kon niks zien. solamente tinieblas. Hij kon alleen maar duisternis zien. Y la boca En zijn mond, no podía hablar die kon niet praten. porque estaba bajo de la autoridad de las tinieblas. Want hij was onder de gezag van de duisternis. Pero Jesús dice, Maar Jezus zegt, yo, ik, Jesús, Jezus, a través del poder del Espíritu door Santo, middel van de kracht van de Heilige Geest, a través del poder del Espíritu door Santo, middel van de kracht van de Heilige Geest, echo fuera los demonios. drijf demonen uit. El demonio de ciego, de ciega, Demon van blindheid y el demonio de mudo, en demon van dom, Fuera. die gooi ik eruit. el reino de las tinieblas salió fuera De koninkrijk, de duisternis is ook eruit gekomen, de este hombre is uit die man y gekomen. dice, En entonces, hij zegt, en dan, ciertamente llegó a vosotros el reino de Dios. dan is het werkelijk de koninkrijk gods bij jullie gekomen. Desde este momento, Vanaf dat moment, este hombre podía ver, deze man kon zien, porque sus ojos want zijn ogen, estaban bajo el poder del reino de Dios. want zijn ogen waren nu onder de kracht van God. También Van su het koninkrijk boca van God. En ook zijn mond, fue liberada die was ook bevrijd por la presencia del reino de Dios. door het vertegenwoordigen van het koninkrijk van God.
Y nosotros vemos por qué Jesús nos dice, En wij zien hier waarom Jezus tegen ons zegt. cuando oramos, Als wij bidden, oramos así, zullen we zo bidden. Padre nuestro, Hemelse Vader, que estás en los die in de cielos, hemel zijt. santificado sea tu nombre, Uw naam wordt heilig. como en el cielo, Zo in de hemel así también en la en tierra. ook zo op aarde. Venga tu reino, Kom uw koninkrijk, laat uw koninkrijk komen. como está en el cielo, Zoals in de hemel, así también en la tierra. hier op aarde. Se ha hecho tu voluntad, Uw wil zal geschieden. como en el cielo, Zo in de hemel así también en la en ook tierra. zo op aarde. ¿Por qué? En waarom? Si la voluntad de Dios está hecha aquí, Want als de En wil la van God tierra. hier gedaan is op aarde, ¿por qué oramos? waarom bidden wij? Para que la voluntad de Dios venga. Zodat het wil van God komt. ¿Por qué oramos para que el reino de Dios venga? Waarom bidden wij zodat het koninkrijk van God komt? Porque esto es el ministerio que tenemos que hacer. Want dat is de bediening die we moeten doen. Remover el reino de las tinieblas. Echar fuera Verwijder de koninkrijk der duisternis. y establecer el reino de Dios. De duisternis eruit te gooien en bevestigen de koninkrijk van God. En la vida de los hombres, In het leven van de mens, en las ciudades in de steden y las naciones. en ook in de naties. Y se ve En we kunnen zien que en muchos lugares dat vele plekken la voluntad de Dios no está establecida. de wil van God niet bevestigd is. Mucho crimen, Het is heel veel criminaliteit, muchos pecados heel veel zonde y mucha gente oprimida. en heel veel bedrukte mensen. Las almas atadas, De zielen die zijn vastgebonden. la mente De atada, gedachten zijn ook vastgebonden. la vida Het atada. leven is ook vastgebonden. Y nosotros tenemos que venir, En we moeten hier komen ministrar en we moeten y bedienen desatar. en we moeten ook losmaken. Y Jesús nos bevrijden. ha dicho En Jezus zegt tegen ons en Mateo 18, 18, in Matthäus 18:18, Jesús nos dice, daar zegt Jezus: de cierto os digo que todo lo que atéis en la tierra será atado en el cielo, y todo lo que desatéis en la tierra será desatado en el cielo. Esto significa, Amen, die betekent 18, 18, 18:18. Matthäus. Even kijken. 18:18. Ik verzeker jullie, al wat jullie op aarde bindt, zal ook in de hemel bindend zijn. En al wat jullie op aarde ontbinden, zal ook in de hemel ontbindend zijn. Amen. amén. Esto significa que nosotros tenemos autoridad Dit betekent dat wij macht hebben, y autoriteit responsabilidad en verantwoordelijkheid para atar om dingen vast te binden. las obras malignas De slechte daden. y desatar En om ontbinden la gente. de mensen. Nuestro ministerio es atar y desatar. Onze bediening is vastbinden en ontbinden. Salvar Redden. significa desatar de Redden los pecados y de la betekent muerte. verlossen van de zonde en van de dood. Liberar de demonios significa desatar del poder del Bevrijden van diablo. demonen betekent verlossen van het slechte. Sanar la gente significa desatar la gente de las enfermedades. Genezing betekent verlos de ziekte van de mensen.
Y esto es que Jesús ha hecho. En dat is wat Jezus deed. Jesús de Nazaret, Jezus van Nazareth, como Dios le ungió zoals God hem heeft gezalfd, con el Espíritu Santo y con poder, met de Heilige Geest en met kracht, y este anduvo en hij liep, haciendo bienes en hij deed het goede, y sanando a todos, en hij genaast allen, sanando el espíritu hij genaast de geest de la enfermedad del pecado, van de ziekte van zonde, sanando las almas. hij geneest de zielen. Mucha gente hoy día son enferma en el alma, Heel veel mensen vandaag de dag zijn ziek in de ziel. liberando Hij bevrijdt de la presencia del diablo. van de tegenwoordigheid van de duivel. Y dice sanando a todos En hij zegt te genezen allen, los oprimidos por el diablo. allen die bedrukt waren door de duivel. Y tenemos que saber que hay gente que son oprimidos En we moeten weten dat mensen zijn die y bedrukt zijn. necesitan nuestra ayuda. En dat ze onze hulp nodig hebben. Pero a través del poder del Espíritu Santo, Maar door middel van de kracht van de Heilige Geest, nosotros podemos hacerlo. dan kunnen wij het doen. Todo es posible con Dios. Alles is mogelijk voor God. Todo es posible para el que cree. Alles is mogelijk voor degene die gelooft. Tenemos que creer We moeten wel geloven en Dios y su poder, in God in zijn kracht, en la autoridad que Dios nos ha dado in de autoriteit die God ons heeft gegeven y en el poder que hemos recibido de en in Dios. de kracht die wij ontvangen hebben door God. Porque la Biblia dice Want de Bijbel zegt en Hechos 1:8, in Handeling 1:8, recibiréis poder en jullie zullen kracht ontvangen cuando el Espíritu Santo ha venido sobre als vosotros. de Heilige Geest op jullie neergedaald is. ¿Cómo viene el poder? En hoe komt de kracht? Con el Espíritu Santo. Door middel van de Heilige Geest. ¿Hemos recibido el Espíritu Hebben Santo? we de Heilige Geest ontvangen? Hemos recibido el poder de Dan Dios. hebben we de kracht van de Heilige Geest Y ontvangen. después Jesús dice en Lucas 10, De Heer Jezus in 19, Lucas 10:19. les doy autoridad Ik geef jullie autoriteit sobre todo poder del enemigo over alle machten van de duivel. y nada os dañará. En niks zal jullie beschadigen. Mira qué autoridad Jesús nos ha dado. Kijk wat een autoriteit God ons gegeven He heeft. aquí os doy potestad de hollar serpientes y escorpiones y sobre toda fuerza del enemigo y nada os dañará. Ik heb jullie de macht gegeven om slangen en schorpioenen te vertrappen en om de kracht van de vijand te verbreken. Pero cuando queremos hacer bien, Maar als wij het goede willen doen, a veces soms, encontramos que no es fácil. dan komen we tegen, dan weten we dat het niet makkelijk is. No es fácil salvar la gente, Het is niet makkelijk om mensen te redden. no es fácil sacar fuera Het demonios, is niet makkelijk om demonen uit te no es drijven. fácil sanar a la gente. Het is ook niet makkelijk om mensen te genezen. Y los discípulos de Jesús tenían este problema. En de discipelen van Jezus die hadden ook dit probleem. En Mateo 10:1, In Mattheüs 10:10 Jesús le ha dado a sus 12 discípulos autoridad Jezus gaf aan alle 12 discipelen autoriteit sobre todos los demonios over alle demonen y sobre todas las enfermedades en over alle ziekten para sanar a la gente. om de mensen te genezen. Pero en capítulo 17, Maar in vers 17 staat, los discípulos encuentran un problema. dan hebben de discipelen problemen. Había un chico Er was een jongen con epilepsia met epilepsie y ellos no podían sanarlo. en ze konden hem niet genezen. Y el padre dice, pero Jesús En de vader
Jezus, tus discípulos no pueden sanar mi hijo. jullie discipelen kunnen niet mijn kind genezen. Jesús dice, oh, generación incrédula y perversa. En Jezus zegt, oh, generatie van ongelovigen. ¿Cuánto tiempo tengo que estar con vosotros? Hoe lang meer moet ik bij jullie zijn? ¿Cuánto tiempo tengo que soportarles? Hoe lang moet ik jullie nog verdragen? Y él En hij sacó fuera el demonio. drijft de demonen uit Y el chico fue sano. en de jongen was genezen. Pero los discípulos Maar de discipelen, han venido en privado die kwamen in privé a Jesús naar a Jezus preguntar. en die vroegen, Pero Jesús, ¿por qué? maar Jezus, waarom? Tú nos has dado la autoridad U heeft ons de autoriteit sobre gegeven todos los demonios over alle demonen y sobre todas en enfermedades. over alle Y ziekten. ahora nosotros En nu, intentamos curar, we pero no hebben het podemos. geprobeerd, maar dat konden we Y niet. este es el problema hoy día. En dat is het probleem van vandaag de dag. El problema no es en la Biblia. Het probleem is niet alleen in de Todo Bijbel. está aquí. Todo está aquí en la Alles Biblia. is hier in de Bijbel. La autoridad, De El poder. autoriteit en de kracht. pero Maar en la vida que tenemos es importante. het leven die we leven, dat is belangrijk. Nadie puede dar algo que no tiene. Niemand kan iets geven die hij niet heeft. Y Jesús dice, En Jezus zegt, por falta de fe, door tekort aan geloof. por su poca fe, Door je weinig geloof. el problema no es la autoridad, Het probleem is niet de autoriteit. no es el poder, Het is ook niet de kracht. es la fe. Het is het geloof. Y cada vez Jesús dice, de acuerdo de tu fe, En iedere keer zegt Jezus, conforme de tu fe. vanuit je geloof zal het komen. Porque muchas veces la gente pregunta, pero Dios no ve. Want heel veel Yo keren tengo mensen necesidad. ¿Y por qué Él no ve? No tiene misericordia. Zie jij niet, waarom heb jij geen genade? Pero eso no es así. Maar dat is niet zo. Porque depende Want del nivel de la van fe. het niveau van geloof. Conforme de la fe. Die gaat gepaard met jouw geloof. Jesús dice Jezus zegt que si nosotros pedimos, dat als wij iets vragen, vamos a recibir. die zullen we ontvangen. No recibe la gente necesitada. Mensen ontvangen geen. La gente que pide recibe. De mensen die vragen, die ontvangen. Hay mucha gente necesitada en este mundo, no recibe. Er zijn heel veel mensen die echt vernood zijn, nodig hebben, maar die ontvangen het niet. Porque no sabe pedir. Ze weten niet hoe ze moeten vragen. Hay mucha gente que necesita encontrar. Heel veel mensen willen iets vinden, hebben dat Pero nodig om te vinden. solamente la gente que busca Maar alleen iemand die echt zoekt, va a encontrar. die zal vinden. No la gente que necesita. Niet alleen de mensen die nodig hebben. Entonces tenemos que saber que tenemos que activar nuestra fe En daarom moeten we weten dat we onze geloof moeten activeren. y empezar En we moeten a beginnen hacer las obras de Dios. om de daden van God te doen. Él dice Hij zegt en Juan 14:12, in Johannes 14:12, el que en mí cree, wie in mij gelooft, las obras que yo hago, él hará de también. daden die ik doe, zal hij ook doen. Entonces, En daarom, él espera hij wacht, que nosotros vamos a hacer sus obras. hij verwacht dat wij ook zijn daden doen. Pero dice solamente el que en mí cree Maar hij zegt, alleen diegene die in mij gelooft, va a hacer mis obras. die zal mijn daden doen. Y él espera que nosotros hacemos sus obras. En hij verwacht dat wij zijn daden gaan doen. ¿Qué obras? Welke daden? Predicar el evangelio Het preken van het evangelie, para que la gente se salga. zodat mensen gered kunnen worden.
enseñar la palabra de Dios leert het woord van God, para que podamos crecer espiritualmente, geestelijk kunnen groeien, sacar fuera los demonios demonen verdrijven, para que la gente pueda ser libre, zodat mensen bevrijd kunnen zijn, sanar los enfermos, zieken genezen, para que la gente pueda ser sana, zodat de mens genezen kan zijn. porque mucha gente está atada Want heel veel mensen zijn y vastgebonden no puede ministrar. en ze kunnen niet bedienen. Hay mucha gente con habilidades Heel veel mensen hebben kwaliteiten, y sus vidas son bloqueadas. maar hun leven zijn geblokkeerd. Y vamos a terminar con estos dos En versículos dan gaan we eindigen met deze 2 versen. para ver el ministerio de Jesús. Esto es primero, es Mateo 9:35. Dat staat in Matthäus 9:35. Podemos ver el ministerio de Jesús a través de los ojos de Mateo. Hier kunnen wij de bediening van Jezus zien door middel van de ogen van Matthäus. Y aquí En hier staat, dice la palabra: hier staat het woord. recorría Jesús todas las ciudades y aldeas, enseñando en las sinagogas de ellos y predicando el evangelio del reino y sanando toda enfermedad y toda dolencia en el pueblo. Amen. Jezus trok rond langs al de steden en dorpen. Hij gaf er onderricht in de synagogen. Verkondigde hij het goede nieuws over het koninkrijk en genas iedere ziekte en elke kwaal. Aquí vemos tres más importantes cosas que Jesús Hier zien we de 3 belangrijkste dingen die Jezus deed. primero Ten eerste, enseñando hij leerde en las congregaciones. in de synagogen. Entonces tenemos que enseñar la palabra de Dus Dios. we moeten het woord van God leren. Siempre la palabra es número uno. Altijd het woord is nummer 1. Número dos, Nummer 2, predicando el evangelio a los perdidos. preken het evangelie aan diegenen die verloren zijn. Predicar a los perdidos, Aan de verloren. enseñar En leren. los creyentes para crecer. En leren aan de mensen zodat ze kunnen groeien. Y todo esto es la palabra de Dios. En dit is het woord van God. Jesús nos quiere predicar el evangelio, enseñar la Wil dat palabra. wij gaan preken en dat we gaan leren het woord van God. Y después viene En daarna komt sanando. genezing. Sanar es acción, Genezing is een actie. no es solamente palabra. Het is niet alleen een woord. Sanando Genezing. toda enfermedad, toda Alle dolencia. en alle pijn. Entonces, tres cosas. Deze 3 dingen. Pero cuando vemos en Marco 1:39, Maar als we zien in Marcus 1:39, Marco ve Marcus ziet el ministerio de Jesús de bediening van Jezus solamente en dos cosas. alleen 2 dingen. Y predicaba en las sinagogas de ellos en toda Galilea Amen. y echaba fuera los demonios. Amen. In het heel Galilea bracht hij het nieuws en in de synagoge en hij drijft de demonen uit. Y cuando juntamos estos dos versículos, En als we deze 2 versen bij elkaar zetten, vemos zien we el fundamento del evangelio completo. de fundament van het complete evangelie. Enseñar la palabra de Dios en Leren las het woord van iglesias, God in de kerken, predicar, evangelizar a los perdidos, evangeliseren de verlorenen, echar fuera los demonios de la gente que necesita demonen uitdrijven uit de mensen y sanar la gente que son enferma. en genezen de mensen die ziek zijn. Primeros dos son la palabra Eerste 2 zijn het woord. y después dos tenemos que son acción. Dan hebben we acties, 2 acties. Y la Biblia dice, fe sin obras está muerta. En de Bijbel zegt, geloof zonder acties is dood. Pero
maar Fe con obras geloof met daden, resucita y está viva. dan brengen redding. Gloria a Dios. Glorie aan Que God. Dios les bendiga. God zegen.